Stop. Even bedankt. Ja, dankjewel. Het hie net volle scheelt of de 76-jarige Jitse Kingma uit Riepskerk hie net op het stembureau in Burgum zitten. Zo'n 1978 is Kingma actief als stembureaulid en zo'n die tijd had er al meer dan 24 keer op een stembureau zitten. Vliende hier moest Kingma in een brief lezen dat hij vanwege zijn leeftijd geen vrijwilliger meer wezen mocht op het stembureau. Maar daar liet er het net bij zitten. Dus ik ga een brief schrijven naar de gemeente en toen ben ik uitgenodigd door de burgemeester. Daar hebben we een goed gesprek gehad, maar het joeg geen oplossing. Nou, dan zie je er nog maar één ding over van mij. En dat weer de nationale ombudsman. Want dat is de enige instantie waar je bij een klacht waar de gemeente of een overheidsinstantie terugkomt. Nou, en dat had een onderzoek instellen en de uitkomst weer dat ik inderdaad gelijk kreeg. Alleen dan moet ik eerlijk zeggen, de burgemeester had van tevoren al een besluit genomen voordat de definitieve rapport er weer. Dus ze zijn al op hun schreden, we hebben omgekeerd voordat het einduitslag er weer. Ja, dank u wel. Je krijgt elk jaar. Maar zo wat het probleem weer, dat we van, het ging alleen nog om mijn leeftijd. Net als je nog geschikt bent, er waren net beoordeeld. Ze gingen direct over dat het jong lid was en dan weer het misschien fysiek te zwieren. Nou, dat A, ging ik er zelf voor en B, ik ben net zo gewend om beter te gaan. Dus dat vond ik net echt een argument. Nou, en ik ben veel meer fit genoeg. Ik snap mij meer in Parkinsons. Ik doe mij met de familie volleybaltoernooi. Dus ik moet eerlijk zeggen, ik voel me zo fit dat ik veel meer aanskruin. En gelukkig is het nou weer omdraaid. En ik ben blij dat ik hier zit. Kingma is opnieuw beneemd als stembureaulid. Dat nog wel een proces om een verhaal gaat. Als je beneemd wordt, zie mevrouw hier. Hier staat de bus. Ja. Of ik geef er mijn hoest, dat is de bedoeling niet. Nee, je moet van tevoren een online cursus volgen en ik examen doen. En als je dat net haalt, ja, dan word je afgeserveerd en terjochten, want er zijn heel veel regels bij het stembureau. Het lijkt het zo makkelijk, even wat reertmeidje en erin doen. Nee, maar de inrichting van het stembureau is van belang. Hoe de manier van tellen. Wanneer dat je een volmacht hebt, wat voor volmacht en ID-kaart er al binnen. Kortom, het is net samen een kleinigheid. De passie is zo groot dat Kingma echt nog net nadenkt om op te houden. Dit is het begin van het democratisch proces en om daar wat met mij te werken, dat vind ik geweldig. Ja. Ik hoop zo fit te blijven dat ik de eerste stembureaulid van Nederland word, maar dat weet je nooit.